Dus ja, het is gewoon niet fijn. Dus de perfecte test voor de wind. Pas op heuvel! L1 met dressuur. En toen ben ik gestopt met hem. Hoi iedereen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Het is echt mega warm deze week. Het is vandaag 30 graden. En het is bij mij thuis 29,5 graden. Ik heb dus geen airco. Dus dat moeten we nog eventjes gaan fixen, want ik zweet me kapot. Ik heb al 3 keer gedoucht volgens mij. En nog steeds heb ik het super warm en ik zweet me kapot. Ik ga naar beneden, want Fayen die is er. Die gaat lekker op jazz rijden. Ik ga het eventjes filmen. Het is ondertussen beneden niet meer zo warm gelukkig buiten. Maar de warmte blijft hier gewoon hangen. Het is nu al 8 uur in de avond. En ik weet niet hoe dat werkt natuurlijk. Maar buiten was het 31 graden volgens mij vandaag. En overdag was het hier gewoon best wel te doen. En nu wordt het 's avonds en wordt het hier heel erg warm. En is het buiten best wel te doen. Dus ja, het is gewoon niet fijn. Ik ga nu naar beneden. Ik ga eventjes kijken naar Fayen en Jess. Kijken of ze al klaar zijn. En dan ga ik eventjes wat leuke beelden maken van het rijden met hun. Eventjes een fitcheckje laten zien. Dit is mijn outje van vandaag. Nou ja, vanavond eigenlijk. Ik heb al gedoucht namelijk, dus ik heb even iets simpels aangetrokken. Gewoon een shirtje met een leerbroekje. Deze vind ik trouwens echt super leuk. Heb ik van You Want I Sell gekocht. Ja, ik ben er heel erg blij mee. En ja, ik ga nu lekker naar beneden. Oké, ik ga wel eens mijn schoen aantrekken. Maar ik heb Jess dus vandaag al 2 keer afgesproken. 1 keer in de middag tijdens werk. En ja, in pauze. En 1 keer in de, toen ik klaar was met werken, heb ik er nog een keer afgespoten. En ze was zeik nat van het zweten. Het is echt bizar hoe warm het is. Maar ja, de paarden zijn natuurlijk helemaal niet gewend. Eerst was het 10 graden, 15 graden max. En nu is het ineens 30 graden uit het niets gewoon. Kijk ze nou chillen. Het is zo warm. Hier liggen ook lekker te pitten hier. Oké, nu moet ik echt gaan. Oh, kijk. Daar in de verte zie ik ze al staan. Oh, jullie zijn echt mooi, matchy. Mooi setje. Jess, ben je er klaar voor? Jess is volgens mij echt moe. Ik had er vanmiddag helemaal afgespoten. Want ze was helemaal aan het zweten. Ik heb er echt 2 keer afgespoten. Dit is mini Jess en grote Jess. Mini Jess en grote Jess. Mini Jess en mini Jess. Ik vind het dus zo lekker. Het is zo lekker weer. En ze zijn dus even hier in de springbak aan het inrijden. En dan heb je hiernaast echt een mega grote buitenbak. En dan in het eerste stuk is een les en in het tweede stuk is ook een les. En het derde stuk is vrij, dus daar gaat Fayen straks eventjes lekker rijden. Maar eerst eventjes gezellig met de vriendin kletsen. Ik zat net te vertellen dat ze hier wilden gaan rijden. En nu ineens zijn er wat mensen die hier in deze bak gaan rijden. Dus volgens mij hebben de meiden besloten om lekker in de springbak te gaan rijden. En daar komt Fayennetje met Jessie. Hi! Nou, dit staat er nog helemaal van concours. Echt super gaaf. Dan staat er succes en dan ga je dan onderdoor die poort. En dan heb je hier ja, wat er allemaal gebouwd was, zeg maar. Met al die tenten en zo, maar dat is er nu niet meer. En hier was dan de inrijbaan. Echt gaaf, hè? Oké, ik ga eventjes wat leuke beelden van Fayen maken. Dus veel kijkplezier. Brand new street and brand new me. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town, I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when silence so loud. I wish, oh, I wish. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that would make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. Dat er maar 1 pony in de bak was, wou ze de hele tijd naar die pony gaan. Maar nu gaat het ook al steeds beter en daar ben ik heel blij mee. Gelukkig maar ja, Jess vindt het altijd een beetje spannend als je
in je eentje in de bak rijdt, hè? Ja. Maar eigenlijk gaat het nu heel goed de laatste tijd. Ook toen ze een dressuurwedstrijd had, toen moest ze inrijden. Ja, dat heb ik niet gefilmd, dus dat hebben jullie niet kunnen zien. Maar toen moest ze inrijden met echt een stuk of 6, 7 paarden in de inrijbaan. En toen ging ze er allemaal uit en toen moesten Vianne en Jess achterblijven. Het was hun eerste dressuurwedstrijd. Maar het ging heel goed toen, toch? Toen werd je nog eerste ook. Tweede. Oh, tweede. Sorry. Eerste, toch? Eerste. Ja, eerste. Ja, eerste. Ja. Jullie zijn wel echt on fleek met jullie setje, Vianne. En dan ook nog blauwe peeskapjes. Oeh. En ook nog een blauw frontriem. Kijk. Met en Jess heeft een witte haar. Een witte haar. En Vianne, hoe ging het? Het ging heel goed. Heel goed. Dat vond ik ook. En het is super warm. Maar toch hebben ze het goed gedaan. Maar niet te warm gelukkig. Het was vanochtend wel echt super warm. Heb ik nog steeds flink op mijn hoofd? Nee. Gelukkig. Je had van de week nog een rode streep op je hoofd. Ja. Dat zag er heel grappig uit. Ja. Avatar. Toch? Zo heet dat toch? Avatar. Ja. Ja. Maar ik ben de rode versie. Ja, jij bent de rode versie. Nu ben je blauw trouwens. Helemaal blauw. Peeskappen, blauw dekje. Ja. Je shirt, je broek en het hoofdstel helemaal blauw. Even lekker uitstappen. Kijken. Even kijken, kijkers. Eeuw, Jess. Lijkt met diarree. Eeuw, Vianne. Ik ga Jess buiten zetten met Color Girl. Kunnen ze eventjes buiten spelen. En dan vanavond hou ik ze gewoon binnen. Het is nu lekker wat koeler. Wel lekker afgekoeld. Nou, dit komt echt top uit, want alle drie de paddocks zijn leeg. Er staan nog even wat dingen van Concours Delft, maar ja, dat maakt niet zoveel uit. Gaan we Color Girl in deze zetten en dan kan Jess daarnaast eens lekker buiten spelen. Even lekker rollen, Jess. Dat is voor eventjes lekker. Al dat zweet van je afpoetsen. Daar is Vianne. Maar je gaat rollen. Nou en? Ga maar. Oh, misschien gaat ze rollen, ja. Hi, Jess. Oh, ze gaat rollen. Yay! Schattig. Oh, lekker. Met je mooie lange haren. Echt bizar. Ik blijf er zo staan. Haar haar hangt gewoon op de grond, zo lang is het. Vianne, ik zie jou gewoon niet meer door je haar. Oh, daar ben je. Nou, de paardjes zijn klaar met spelen. Nu gaan we ze lekker binnenhalen, want het is al 10 uur. Ja. Echt lekker laat. Jij mag lekker laat opblijven vandaag. Ja. Nou, dan gaan we even de paardjes binnenhalen en dan kunnen ze lekker gaan slapen. Vianne die houdt Color Girl vast. Want ik dacht, dan kan ik nog eventjes wat filmpjes maken. Want ik vind het zo onhandig om met die... Wat deed jij nou? Ik vind het zo onhandig om met die camera te lopen met een paard in mijn handen. Ik ben toch bang altijd dat ik hem laat vallen of zo. Ik vind het zo heerlijk. De lucht is nog helemaal blauw. Het is 10 uur 's avonds, het is nog licht. Alles is lekker groen, echt. Ik hou ervan. En dan Jessie denkt, vergeet me niet. Nou, wij gaan lekker slapen, want het is al best wel laat. En ik heb niet erg meer iets om te... Ja, het is 10 uur. Ik heb niet echt meer iets om te vloggen eigenlijk. Dus ik ga morgen gewoon verder filmen. Anders heb ik wel heel erg weinig. Dus slaap lekker. Slaap lekker, doei doeg. Ik heb een stukje mannen. Doeg. Goedemorgen. Met... Mijn baby. Met jouw baby. Met mijn baby. Kijk nou. Ik wil weer laten slapen. Oh, oké. Okay. We hebben eindelijk, jongens, we hebben een airco. Eindelijk. Het was gisteren gewoon 30 graden hier binnen. Ik appte hem, we moeten nu echt een airco halen. Ik word gek hier zo. Dus hij heeft vannacht om 12 uur. Nee, ik was pas om 1 uur bij de vriend van mij. Oh, hij heeft om 1 uur 's nachts heeft hij een airco opgehaald. Dus ja, nu hebben we eindelijk een airco. Het is alleen wel een beetje naar dat je het zo ziet. Het ziet er niet heel mooi uit. Maar ja, weet je, het is het waard. Want kijk, 16 graden. En het is hier binnen nu... Oh, het is nog steeds 27,5 graden, ja, maar... die klopt niet. Nee. Ik heb er ook wat hier wordt bijgewerkt. Het voelt niet zo. Het voelt echt veel koeler hier binnen. Volgens mij is het nu, denk ik, 24 graden of 23 of zo. Ja, gewoon normaal. En ja. Buiten is het echt 30 graden. Normaal is een groot begrip, maar het is wel een stukje kouder. Ja. Maar en Stitch ligt te slapen bij Stitch. Kijk nou. Poepje. Nou. Wij gaan eventjes nu naar Jess toe, want Jess die staat echt in de stal te stikken volgens mij van de hitte. Dus ik ga er eventjes afspuiten, want ik vind het echt sneu en ik ga vandaag niks met haar doen, denk ik. Ik ga dus eerst even afspuiten. Ach, die kleintjes, ze liggen zo schattig te slapen. Kijk nou.
Nou, maar ik ga dus Jess even afspuiten, want die staat denk ik echt in de stal gewoon te smelten. En dan gaan wij vanmiddag naar de film en boodschappen doen. Boogeyman. Ja, naar de boogeyman. Nee, de boogeyman. Hoe? De boogeyman? De boogeyman. Ja, hoe doe je, hoe zeg je dat? De boogeyman. De boogeyman. Oké, okay. Nou, we gaan dus nu Jess even afspuiten en dat gaan we ook eventjes filmen. Gisteren heeft Vaya lekker op Jess gereden in de avond. En dat had vanavond ook wel gekund, maar volgens mij komen ze überhaupt niet. En vanavond is het ook nog echt super warm. En gisteren vond ik het ook nog best wel warm eigenlijk in de avond. Het koelt niet echt meer af. Ik was hier gisteren in het huis even lekker aan het opruimen. En om 12 uur ging ik volgens mij naar bed ongeveer. En toen was het nog steeds echt 27 graden. En niet doen. Die planten spuiten hebben voor de katten, dat als ze vervelend zijn dan... In deze hitte ook voor mezelf hoor. Ja, echt hè. Maar als ze vervelend zijn, dan krijgen ze een plantenspuit. Maar ze vinden het de laatste tijd best wel lekker, die plantenspuiten. Dus dat is een beetje jammer. Dat is helemaal niet waar. Nou ja, ze vinden het wel lekker. Tenzij je echt hard spuit, maar... Ja, maar dan... Je moet ook hard spuiten, anders luisteren ze niet. Nou, deze ligt echt helemaal in dromenland. Ja, je kan echt... Als die kat slaat, je kan alles doen. En hij voelt het gewoon helemaal niet. Echt schattig. Jongens, dit is Ashley aan het werk. Lekker aan het opruimen hoor. Kijk er nou. Ja, ik ging hosten in die vette. En toen had ik pauze. En toen dacht ik, na de pauze ga ik weer verder. Maar dat heb ik niet meer gedaan. Dat heb ik het laten liggen. Dus ik dacht, ik ruim het nu even op. Handig. Ja. Dus de perfecte test voor de wind. Oh ja. Ja, we hebben iets nieuws voor de camera. Want ik merkte dat met Concours Delft hadden we gefilmd. En toen hoorde je heel erg veel... hoe noem je dat? Wind op de achtergrond. En dat was super irritant natuurlijk. Dus we hebben er nu iets op zitten waardoor je dat als het goed is niet hoort. Dus ik ben benieuwd. En nu gaan we lekker Jess pakken. Hey Jess! Oh, ze lag te slapen! Zo, ik kreeg helemaal paniek. Ik denk, waar is ze nou? Hey! Meisje, lag je lekker te slapen? Ja! Het is ook super warm, hè? Helemaal vieze oogjes. Gaan we even wassen. En we hebben nog geen eten gehad. We zijn nu aan het voeren. En ik weet niet of jullie het nog kunnen herinneren. Maar ik heb altijd gezegd dat Jess niet in een stal kan staan. En dat was ook altijd zo. En eigenlijk sinds dat ze hier staat, ging het na de eerste week ging het best wel goed. En natuurlijk hadden we af en toe nog wel eens akkefietjes dat ze er heel graag uit wilde springen en zo. Oh, maar het is goed. Maar eigenlijk gaat het nu sinds een paar maanden best wel goed. En ja, zoals je ziet, ik doe de stal weer open. Ze rent er niet meteen uit. Ze is best wel relaxed. Ze was in de stalletje lekker aan het slapen, dus dat is echt heel erg chill. Ja, zoals jullie zien, ze is heel erg relaxed. En Diego, dat is het paard die hiernaast staat, die is er gewoon uit. Dus ze staat hier alleen. En ze vindt het prima. En ze vindt de camera heel erg leuk. Kusje? Oh. Kusje? Ja, kom Jess. Wie wacht je? Totdat er plek is. Hier links toch? Nee. Of niet? Dat is toch geen spuitplaat? Nu mag wel stoppen. Bla bla bla. Als Jess hier alleen staat, dan wordt ze helemaal gek en dan wil ze er echt heel graag uit. Want Jess kan niet zo goed alleen zijn. Maar nu staat er nog een paardje, dus dan is ze relaxed. Dus dat is wel echt fijn. Het is zo fijn dat je zo'n iets dan helemaal overal mee naartoe kan geven. Heb je het over die stang naar boven? Ja, zo makkelijk. Oh, daar komt gewoon geel van haar af. Omdat ze een poep heeft gegeven. Scheren. Het is zo niet normaal warm. Echt, het is gewoon 30 graden en de zon schijnt. Er staat geen wind. Maar op zich is het best wel een beetje koel in Jess' stal. Dus dat is wel fijn. Dan heb je niet die mega hitte erop. En door dat afdakje is er een beetje een stukje schaduw. En als ze dan met haar kopje naar buiten gaat, dan heeft ze een beetje die koude wind in haar gezicht. Dus dat is wel lekker. Kijk Daisy. Deze is lekker aan het voeren. Snel Jess, eet de hele kar leeg. Ja,
een kinderspeelkwartier volgens mij op de manege. Altijd kinderspeelkwartier. Laat die stal gewoon even staan. Jullie is hard. Ah joh, overleef ik wel. Ik ga die noodstop aan gaan. Pas op heuvel. Buiten, op stal. En ik ga naar binnen. En ik ben thuis. Goedemorgen, zonder zorgen, hoop ik vandaag. Ik ga vandaag echt iets superleuks doen. Ik ga namelijk naar Wilco toe. Niet iedereen zou Wilco kennen, denk ik. Maar ik denk een hoop van jullie wel. Vooral de mensen die me al wat langer volgen op YouTube. Wilco is mijn vorige bijrijdpaardje. Wilco die stond op de stal waar ik met Jess vroeger stond. Nou, vroeger, het is nog niet zo heel erg lang geleden. Ik denk een jaar geleden zoiets, misschien iets langer. En die reed ik een hele tijd. Ik heb hem echt denk ik wel een jaar gereden. En dat ging super goed. We reden op een gegeven moment, we kwamen op L1 met dressuur. En toen ben ik gestopt met hem, want ik ging weg met Jess bij die stal. Toen ben ik hem nog een tijd gaan rijden, maar het was voor mij gewoon niet te doen om elke keer op en neer te rijden en zo. Dus toen ben ik gestopt, maar ik mis hem ontzettend erg. Dus ik sprak de eigenaar van Wilco en ik mocht langskomen en ik ga hem straks ook eventjes leuk rijden. Dus ik heb er echt heel erg veel zin in, want ik mis hem ontzettend erg. Elke keer als ik foto's terug zie, denk ik, oh, Wilcotje, mis je echt heel erg. En ik heb dit shirtje aangetrokken van Le Mieux en ik heb er een bijpassend paars dekje bij. Die had ik al voor Wilco toen, dus die neem ik gewoon weer mee. Ik heb er echt heel erg veel zin in. Ik mis hem zo erg. Gewoon elke keer als ik die foto's en filmpjes terugkijk, denk ik, oh, Wilcotje. En ik heb ontzettend veel van hem geleerd. Ik heb heel veel lessen met hem gereden, heel veel wedstrijden gereden. En in het begin was ik ook best wel bang voor hem, omdat hij heel erg sterk en groot is en zo. En hij gaat gewoon met je aan de haal als hij dat wil. Dat heeft hij uiteindelijk nooit gedaan hoor, maar als hij dat zou willen. We zijn naar buiten met hem geweest en het was echt een toppaard. En ik mocht ontzettend veel van de eigenaar. Maar ik ga er dus nu heen. Dus ik zie jullie daar. Oké, kijk jongens, dit is mijn oudje. Ik heb de broek van Horsegloss aan. Dit is echt een ontzettend fijne broek, ben er heel erg blij mee. Ik heb mijn sokken aan van Ik Heb Zo'n Stockholm. En dan heb ik mijn Le Mieux shirtje aan. En ik heb mijn haar gewoon in de staart. Maar die moet straks wel naar beneden als ik ga rijden natuurlijk. Ik ben echt zo blij met die broek van Horsegloss. Echt. En de riem is ook van Horsegloss trouwens. Kijk, even mooi bij mijn wc. Ja, ik weet echt niet waar ik al mijn riemen moet laten. Dus ik heb het hier zo. Maar ik heb dus deze riem ook van Horsegloss. Het is dezelfde als die ik nu aan heb. Maar dan met rosé goud. En hier zitten geen glitters. En bij... Ja, je kan het niet zien, maar bij deze wel. En hier zo heb ik eentje voor mijn wedstrijden. Ik heb ook nog een wedstrijdbroek in die kleur. Echt heel fijn. Deze riem had ik dus ooit gekocht en die pas ik gewoon niet. Lily, die hier nou weer. Oh, oh, attack. Wajo, wajo. Oh, Tok. Ga je nu met elkaar spelen? Wat is dat dan, hè? Dat is een camera. Kom jongens, niet in de badkamer, hè? Is niet voor jullie. Kom eruit. Kom. Oh, hij wil weer spelen hoor. Die kat echt... Oh, oh. Dit is te schattig om te zien, maar ze spelen zoveel met elkaar. Attack. Kijk jongens, trouwens, dit is mijn cap. Ik ben er nog steeds echt super blij mee. Maar ik ga hem wel laten veranderen. Want Frans de Weert, die doet dus mijn... Oh, Stitch. Ik doe hem gauw weer dicht. Frans de Weert, die doet mijn cap altijd... of nou, altijd is de eerste keer dat ik een cap Italia heb. Maar die... Heeft hem zo helemaal mooi gemaakt. En ja, hij was namelijk eerst een hele andere kleur. Maar ik vond hem niet mooi. Hij was mat zwart volgens mij. Nou, daar heb ik echt maar heel eventjes mee gereden. Toen heeft Frans hem helemaal mooi gemaakt, zoals jullie zien. Echt helemaal met die mooie glinstertjes hier erin. En hier zo glitters. Maar ik ben hem alweer zat eigenlijk. Want ik heb hem nu 2 jaar denk ik zo. 1 of 2 jaar, weet niet eigenlijk. En nu wil ik wel misschien iets met roze. Dus dan ga ik naar hem en dan spuit hij hem gewoon weer over. Dus dat is echt super chill. Ik ben bij Wilco op stal en ik heb hem zo erg gemist. Kijk, hier hebben we hem. Hallo. Toen hij dat aankwam, kwam hij ook echt meteen met zijn kopje naar uit de stal. Kijk. Je bent niet meer zo fotogeniek, hè? Maar dat, nou, Wilco was niet zo heel fotogeniek, want Wilco ging altijd stom kijken. Maar ik heb hem echt super erg gemist en ik mag hem zo eventjes rijden. Dus ik ga hem even opzadelen en dan ga je dit zien. Volgens mij gaat het echt super goed met hem. Hij ziet er echt nog precies hetzelfde uit. En hij ziet er hartstikke goed uit. Ik bedoel, Wilco is nu ondertussen 20 denk ik. Dus best wel oud al. En nou ja, zoals jullie zien, voor een 20-jarig paard ziet hij er echt super goed uit. Hij heeft nog steeds dus zijn kale staart. Wat hij altijd had, want hij schuurt zijn staart af.
En verder ziet hij er echt super goed uit. En ik zal gelijk de andere paarden even laten zien. Want die zien er ook nog steeds heel erg goed uit. Diffy. Die ziet er ook nog heel erg goed uit. En Inti. Hier zo. Inti heeft natuurlijk vorig jaar een veulentje gehad. Dat hebben jullie vast wel gezien toen in de video. En dat veulen is nu naar de opvoek. En kijk wie daar heb ik. Poezemoeder. Oh, joh. Hij is zo groot geworden. De laatste keer dat ik hem zag was hij net zo groot als het is. Toen was hij echt nog een puppy. Oh, joh, Joep, je bent zo groot en dik. Oh, ik kan me gewoon niet voorstellen dat dit Joepie is, joh. En George is helaas aangereden. Echt zielig, want nu is Joepie alleen. En ja, ik had wel willen zien hoe George er nu uitzag. George was wit met die kleur stipjes. Maar ja, ik vind het echt super leuk om hier weer een keertje te zijn. Ik ga Wilco even opzadelen en dan ga ik rijden. Succes! Lekker gereden. Ik weet niet of het er heel erg netjes uitzag, want ik moest wel weer heel erg wennen. Want ik heb echt al een half jaar niet op Wilco gereden. Ik weet eigenlijk niet hoe lang, maar heel lang heb ik niet op Wilco gereden. Maar het voelde wel zo vertrouwd weer gelijk. Gewoon super fijn. En oh, heb je last van de vliegjes? En hij was echt super braaf en fijn te rijden. En gewoon lekker relaxed. Ja, echt heerlijk weer even op hem gereden te hebben. Volgens mij zat ik ook echt heet met een big smile erop. Maar ik vond het echt leuk. En hij was dus echt super braaf. En het is best wel warm, dus ik heb niet heel lang gereden. Lekker uitgestapt, uitgedraafd met een lang teugeltje. En nu ga ik hem lekker op stal zetten en even lekker afspuiten, want dat verdient hij wel. Hé Wilco? Nou, ik ga Wilco gedag zeggen. Doei jongen. Ach, echt een poepje. Doei Willy. Ja,
Vond het leuk je weer even te zien, hè? Doei, mijn vriend. Let's go naar huis. Je wordt geroepen. Ja. Nou, wij zijn ondertussen lekker thuis en we hebben nog gegeten. En Nick is nu aan het afwassen. Wat doe jij in je oog? Wat in mijn oog? Nou, we zaten lekker een beetje tv te kijken en Erko zit lekker aan. We hebben net gegeten. En vanavond moet jij werken. En ik ga mee, dus dat is wel gezellig. En mijn zusje gaat ook mee en mijn broertje ook. Gaan we lekker dansen. Op jouw muziek? Mij niet. Oh, niet op jouw muziek. Wat ga je dan doen? Wat ga je doen? Aha. Maar in ieder geval, ik dacht ik ga de vlog nog even afsluiten. Ik wilde eerst nog filmen dat ik bij Jess was en zo, maar sources hebben Jess gedaan, Ashley en Fayenne en zo. Dus ja, er was niet echt iets om te filmen. Dus Jess die gaat nu lekker slapen. En dan ga ik ook bij deze vlog afsluiten. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden om te kijken naar deze video, dat ik weer naar Wilco geweest ben. Ik heb trouwens met Joyce afgesproken dat als ik Wilco vaker wil rijden, dan mag ik er gaan appen en dan mag ik er gaan komen. Dus dat is heel erg leuk natuurlijk. Ik moet natuurlijk wel kijken wanneer ik tijd heb, maar dat komt wel goed. Dus die ga je nu vast en zeker wel eens vaker in de vlog voorbij zien komen. Dat was het eigenlijk. Morgen heeft Fayen regio kampioenschappen met Jess, dus dat is heel erg spannend. Ik hoop echt dat ze een ticket krijgen naar het NK. Het zou wel superleuk zijn in Ermelo. Maar we gaan het zien. Niet te veel verwacht natuurlijk. Bedankt voor het kijken naar deze video en ik hoop jullie weer te zien bij de volgende video. Doei! Zeg jij ook doei? Doei! Doei!